In deze video zal ik de 5 belangrijkste onderwerpen met je delen die je moet kennen als je autotheorie-examen wil afleggen. Heb je bij deze 5 onderwerpen 0 fout, kan je ervan uitgaan dat je bent geslaagd. Geloof me. Eerste onderwerp is stilstaan en parkeren. Je moet weten wat een parkeerverbod is en een stilstaanverbod en welke markeringen hierbij horen. Wanneer mag je iemand in en uit laten stappen? Wanneer mag je bellen? Wanneer mag je laden lossen? Zorg dat je dit door en door kent. 2 zijn de snelheden. Je moet weten wat de minimum en maximum snelheden zijn binnen de bebouwde kom, buiten de bebouwde kom, op de snelweg of op een autoweg, hoe het nou precies zit met de aanhanger en wat de markeringen zijn en welke maximum snelheden die aangeven. Moet je kennen. 3 zijn de voorrangsregels en vooral op kruispunten. Je moet weten dat rechtdoorgaand verkeer op dezelfde weg voor al het afslaand verkeer gaat, korte bocht voor lange bocht, hoe het precies zit met de in- en uitreconstructie en bijvoorbeeld de onvaarde weg. Ken je dit? Dan zit jij gebakken bij dit onderwerp. 4 zijn de verkeerstekens op het wegdek. Wat houdt zo'n zigzagmarkering in? Hoe zit het precies met de verdrijvingsvlak? Wat is ook weer die doorgetrokken streep en die onderbroken streep? Hoe ga ik daarmee om? En wat betekent dit allemaal? Moet je ook door en door kennen. En tot slot de verkeersborden. Je moet de meest voorkomende verkeersborden door en door kennen, want daar ga je sowieso op getoetst worden. Nou, wil je graag een overzicht van de meest voorkomende verkeersborden die je kan verwachten tijdens het examen? Dan heb ik een verrassing voor je. Die kan je namelijk gratis en voor niets downloaden via de link in de omschrijving. En wil je op de meest simpele, begrijpelijke en leukste manier voorbereiden? Check dan onze videocursus en wil je die ook testen? Kan dat ook via de link in de omschrijving. 24 uur toegang tot hoofdstuk 1. Test het, ervaar het, leef het en dan zie ik jou bij hoofdstuk 2.